ek is November, die van de smoot. Ik is hier vandaag om een Paula Papa is te vragen over hoe je apart het leven gaat. Kan je me je naam en waar je groot geworden bent vertellen? Ja, dat is geen naam. Kan dat? Kan dat? Kan Kan En waarom ben je groot geworden? op een plaats zit ik groot geworden. Wat een rol heeft apart in uw kinderjaren gespeeld? Oh, jong. Ik heb op een plaats groot geworden. En die naaste school van waar ik geweest was 5 mijl. Elke dag moest ons 5 mijl gaan stappen, 's ochtends van je huis af. En daarna weer terug. Winter en zomer. Alleen nat geweest. Maar daar op die plaatsen waar ons geweest daar was ook wat kinders. Wat ook op Leidbold-Bulschool gegaan. En die wat kinders in de schoolbus gaan. Hij heeft met de schoolbus gereden. Die plaats af. Leidbold-Bul toe. Maar ons drie kinders moesten stappen. Nou, was die met onze schoolbus. Nou, ons het gelopen, gestapt. Nat gerend. Wintertijd. Kleren wordt ze maar zo droog in de school. En zomertijd, dan moet ons elke boompiet in het pad, moet ons heel gris. En dan kan ze verder zeggen, dat is dan warm de zon. Het was die schooldagen geweest. Toen liep ik in die 60's. In die 60, avond 60. Alles. Hoe was je school tijdens apartheid? Maar dat was ook maar net. Kijk, wat daar in de school moest nog ook. Dat is bruin en wit en zwart. Kan we nog samen school gaan. Hè? Maar het moest net die bruin en die zwart wat kan samen school gegaan. Witkinders was ook één kant. Ons maar eens bij die witkinders geweest. Het alle kinders diezelfde onderwijs gekregen? Nee, dit was het moest standaard. Het moest niet zoals daar waren nog graden. Nou, het moest op A, op B, op 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nee, ik kan het niet zeggen op, hoe bedoel je nou alle kinders? Wat kan het ook dezelfde? Ja. Nee, dat kan ik me nog niet zeggen. En zoals ik maar zo zei, dat moet ik bij alle in klas. Hoe was werkgelegenheden beïnvloed door apartheid? Aan die mensen heeft gewerkt. Op de plaatsen, hij heeft gewerkt in die fabrieken. Hij heeft vooral die pa heeft zeer gewerkt. Als visserman, hij was 26 jaar was hij officier, 26 jaar heeft hij gewerkt als visserman. Maar als hij samen met die witman gewerkt had, had die witman altijd toe een paar rand meer als hij gepikt. Toen die witman zijn pay was altijd, maakt niet uit wat de werk het geweest is. Witman had altijd een beetje meer gepikt. Wat wil jij met die jonge mensen vandaag weten over apartheid? Ik wil net dat die jonge mensen moet net weten, ik wil niet baie uitbrengen, maar die geleendheden dat die jonge mensen vandaag hebben. En die geleendheden wat ons gaat, dat is groot verschil. Daarom wil ik die jonge mensen moet waarderen. En dan geven we daar beste school toe, taxis. En ik wil hulle hier. Hulle moet gebruik maken van die kans. Ook bij ons zien we nou die matriculanten krijgen zwaar werk, maar heel mondelijk.
as je hij zit wie kade, kan hij misschien voor jou in daar die ook gaan. Okay, mijn naam is Joy. Ik woon hier aan Ja. Ellensbaai. So, een paar upcoming questions aan. Waar de polls nog klaar op is gespeeld hebben. So, ik wil een poll weten, wat de rol het is in jullie dagelijkse leven. Dan, die zie spelen altijd een leven. Nee? Maar die departement, het bijen van onze banken wat ons gehad heeft destijds, het is ons bijen gevonden. Als gevolg van die ook crypto-dijkjes wat ons heeft, dat er van 800 kilo afgesneden tot bij Raja was het geweest, tot de 109 kilo. 800 kilo in de werken van ons. Zodat het gaat maar moeilijk, je kan eindelijk niks maken met hij geld wat je wilt zien, wat je krijgt niet. Het is maar net, je moet maar net leven, kost ook. Okay, wat de uitdagingen zijn, was er een jullie verleden ervaring? Maar dat was er in ons. Yes. Uitdagingen. Uitdagingen. Nee, dat is een bij uitdagingen. Je moet maar net gewerkt uit te leven. Zoals ik gezegd, in de tijd toen die mensen dat 800 kilo hadden, toen kan je daar maar ietsje bereiken. Nou, wat kan je met 100 kilogram bereiken? En die leven waar we daar op dieren leven we daar is. Ik kan niks, niks, want je moet internet kost op je. Dat betekent je als je kost op de man. Nee, dankie voor onze tijd. Ik waarderen. Dus maar ik heb ook geleerd van ons plek en eens bij. Zo, ja, bij dankie voor ons. En Michel.